Daar zijn we weer. Hallo. Hallo. Oké. Niet doodgaan, niet doodgaan. Yes, een tijdje red. Oh jee. Oh jee. Oh jee. We zijn niet gemarkt. Hieronder, daar hebben we meteen een voertuig. Wow. Pas op, die is... Dank je. Captured party incoming. Oh jee. Oh. Wat is dit? Wat is dit? Probeer te vluchten. Gaat niet. Oeh. Een wazige kerk. Ja, bij mij is het shine. Shiny. Oh. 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 This one. Het is opeens avond en we zijn buiten westen. Deliver them unto the waters. The cleansing begins tonight. Oeh. We gaan in bad. Yay. We worden gewassen. For only then may we stand in the Nou, daar niet zo moeten doen. and walk through his gates unto Eden. Nou, daar heb ik. Not this one. Wie niet? Jij niet? Ik niet? Dat weet ik niet. Ik denk allebei niet. Ja. This one's not clean. Het is wel lief, hè? You mock the cleansing, John. Oh jee. Och, daar heb je hem toch. No, Joseph. You have to love them, John. You're not letting No. them sin prevent that. Oh, dat hoeft ook wel niet. Me. Sexy bro. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it or to cast it aside. Zijn rechteroog is meer dicht dan zijn linker. Oh, echt? Wauw. Ja, achter de schermen. This one shall reach the atonement, De wet. while the gates of Eden shall be shut to you, John. Yes, Joseph. Is hij nu een dreigen? Wat een motherfucker. Je heeft wel fancy oorbellen, die jongen, hè? Ja. Shine. You will confess every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small. I will pull from you. Then we'll see if you're worthy of atonement. Waar gaan we naartoe? Oh. Wat gaan we doen? Ah, we zitten daar eens, oké. Oh, If we just confess. If we confess right away, we'll be okay, right? No, you'll make it worse. Why? Because confession without pain isn't confession. You'll scream out your sin, and you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. klinkt niet heel mooi inderdaad. Oh, Nee. collapse.
Ja. Oh. Destroy them totally. No treaty with them. Oh. Show them no mercy. Ah, de stad hebben die erin verstopt. Stay with me. Oh. Oh. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Dank, effectief. Wat gaan we doen? Oh. Secure. Oh, oh, oh. Boonk. Bam. Toen heb ik een auto aan. Opgelost. The fuck? The fuck is die pick-up hier aan doen? Maak een pick-up. Hier? Oh. What the fuck? Maar moeten we naar de pastor gaan? Daar. Pastor. Wat doet die truck? Wat doet die truck voor jou? Want bij mij zit het dan... Oh, dan ontploffen. Welke truck? Hier staat bij mij een truck, hier. Ja. Ja. Doet hij bij jou ook af en toe... Nee. For the Lord your God goes with you. He will never leave you, nor forsake Wees een leuk you. zin. Come here. I have a plan. Things got a Hey. little Ja. heated back there. Watch me. Wat heb je gedaan? Get a video from John I yet? owe you. If not, you will. Over here, deputy. Ja, we zijn er al. As I was saying, Sorry. things got a little heated back there. Name's Jerome. I'm the pastor of Falls End. Hallo Jerome. Thanks for your help. But this is no Dat is Jerome. Cult's moving the rest of the prisoners up the road. They got Merle too. Time's wasting. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Oké, dus we hebben Merle 2. De vraag me af wat met Merle 1 is gebeurd. Nou, dat vraag me ook af. We moeten naar boven. Oké. Liberate Merle. Oh jong. Kijk daar dat bord daar bovenin, de yes. Het Hollywood-achtige ding daar bovenaan. Oh ja. Wat is dat dan? Het F4 moet eerst... Ah, mijn gehoor. Ah. Kunnen. En jump! Whee! Wacht, dan pak ik hem al. Goddamn! Thanks, deputy. Deputy, we Huh? over to pick you up. Just hold your ground until it gets there. Oké, we moeten 2 minuten deze plek veilig houden. Oké. Dat moet wel lukken met dit. Covid. En waar zijn ze? Kom hierin. Onder andere. Oh, achterom. Ja. Bam! Oh, een keer onder zo te doen. Oh. Moet de helikopter in zodra hij geland is. Bam! Kom! Ik weet dat je aan het amuseren bent met de mortieren dingen, maar... Nee. Waar moeten we heen? Hier de helikopter in. Helikopter. De helikopter! Let's go. Ga jij maar voorin. Goed zo. Ik ben niet voorin, ik ben naast je. Nee, maar die ene gast. Just a minute. God damn, deputy. You swung in there and saved our asses. Who knows what these bastards
Doei. Zo, die motor was een beetje OP, moet ik zeggen. Enorm. Now you see what we're up against? They're taking us against our will, deputy. I know you're looking for your friend, but there's a whole community. Heb je ammo nodig? Help. Once we're strong enough. Nee, denk ik niet. That's the problem. Hoi! Hallo. Hallo! Hoi! Zal ik onze missies verneuken? Spring maar niet meer uit. Oh, ik wil de hoe zeg je dat? De piloot neerschieten. Doe maar niet. Hoe in my head? Zo, dat haar van die rijder net. Die komt door de stoel in. Ja, daarom. Zo. Yay! Woehoe! Oh, we moeten... We moeten vernietig John's wagens. Duty! Er zit eentje met een machine gun. Dan gaan we hem eerst bezoeken, hè. Ik heb geen parachute, hè. Nee, daarom. Hallo! Tu. Ho, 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 ho. Oeps, dood geen onschuldige burgers. Zo, dat die helikopter is er snel uit. Volgens mij zijn we klaar. Oh, hier om de hoek is er nog eentje. Dood. Nee, dat niet. What the fuck? Ik moet even schuilen, ik ben bijna dood. Maakt niks uit. Jawel! Yay, liberated! Dat was snel. Ja, als je met 2 bent, gaat dat snel, hè? Goed, hè? Get out of there! Zo, bier drinken. Ik wou dat zeggen, die hebben we het hardste nodig. Ja. Wat gaat als eerste bevrijd worden? Het café! 250 en 40 zilver. Zie je hier ook een wapen zweven trouwens. Hier, kijk er nu. Nee. Hier zweeft een wapen bij mij. Goed. Met hey, wat ben je aan het doen? Waarom gooi je dat ding? Ah, hij is kapot. Friendly fire staat uit. Gaan we naar Jerome? Jo.